Hebeka is een dorpje in Rusland en de namme budget hemel. Mensen liepen er nevens oeroude tradities en gaan sober bestaan. Welkom in Hebeka! Vandaar ook de vlas die het publiek onbeen krijgt. Maar als de oud-inwoner Victor Vodka voorom komt in het dorp, verhoor het alles. Hij verhoor het dorp in een volvarende mierskip. Maar, je snapt het al, dan giet alles mis. Regisseur Dirk Bruinsma leidt uit. Hebeka stelt eigenlijk de vraag, wanneer binnen wij nou echt gelukkig? Is dat als wij een protestanten verzinnen of is dat als wij meer met elkaar en onze omgeving in contact staan? En kunnen wij eigenlijk nog wel in zo'n hectische maatschappij in contact staan met onszelf en met onze omgeving? Victor Vodka wordt spelen troch good old Peter Tuinman. Hij wen het net meer in Friesland, maar kwam hiervoor graag waarom. Het jouwt hier een aantal mogelijkheden en ervaringen werd ik ben er gek op. Ik vind het prachtig. Dus toen Dirk bellen, had ik dan net in zo gruwelijk lang onij prakasseerd. Dacht ik van ik maak die kant maar uit. Tuinman is vanzelfs een crack op toneel, maar ik minder ervaren acteurs dogemaai. Die als Miranda Werkman, maaiwerker van Omroep Friesland Televisie. Dus er wordt heel lang nagedacht door in je zin of er wordt een heel soort repeteerd natuurlijk en het is echt iets wat groeit, waar heel tijd de mensen bij komt. En bij televisie is het van repeteren en dezelfde jongens, oh sorry, geer ervoor. De première juist weer een spannend moment, maar de bezoekers binnen enthousiast, ook de echte kenners. Indrukwekkend, prachtig decor natuurlijk, om jaloers op te zijn. En ja, heel leuk, mooi. Dat decor en hoe het uitloopt is theatraal, vond ik het een geweldige voorstelling. Is dit nou een voorbeeld van wat in 2018 Friesland Helly was? Daar had ik wel even aan gedacht. Hebeka bij uitverkocht, maar er binnen 12 vaststellings bijkwam en daar binnen nog kaarten voor te krijgen.